Dan komt die. Sparta helpt de play-offs voor Europees voetbal. Ja. Ja. Geert, Cambuur en Almere City spelen je takkensseizoen gewoon Chimmelkoor in de KKD. Nee. Nee. Oh, Oh, ben ik benieuwd. hier van beiden Ja. zitten ze in de eredivisie. Roelof, de keeper van Almere City is beter dan Andries Noppert. Ja, Ja. Zo. op dit moment. Spannende uitspraken alweer, jongens. Andor, Telstar-spits Youssef El Kashati speelt het takkensseizoen bij Cambuur. Nee. Nee. Geert, ADO Den Haag is vreselijk te pakken naam terug Jong FC Utrecht. Vreselijk te pakken naam. Ja. Ja, ze hebben gelijkspelers in die club. Ja, precies. Maar ja, Wolmai, waar is iedereen? Is bij Jonathans en Ohio Ja. en Kelly en Blake. Ja, mijn grote bezwaar tegen die jongteams. Het is nooit hetzelfde. Ik vind het competitievervalsing. Dus ja. Dus ja. Andor, ik heb aan zijn nice voor Henk de Jong. Ja, tuurlijk. Ja? Ja. Good nice. We slingen je weer even. Wat doe je? Tuurlijk. Goed zo. Roelof, Jereveen had neer te zieken in de play-offs. Jawel. Ze hebben wel wat te zieken in. Ja. Oké. Dus nee. Zo. En dan Fouke. Ik leeuw er nog altijd niet in dat Almere City in de eredivisie bloot.